Alvast dank. Nou, dankjewel. Een grote opkomst. Leuk om te zien. Ja, wie ben ik? Even kijken. Wie ben ik zonder de werkende klikker? Dat begint al goed. Mijn naam is Edwin Sturz. Inderdaad, ik werk voor KPMG IT Advisory. Dat doe ik al sinds vier jaar. En daar ben ik begonnen met met ooit een scriptie over cloud en identity en access management. Dus ja, cloud, security, en later steeds meer richting de risk management kant en assurance. En in de afgelopen vier jaar dat heb ik heel veel klanten zien groeien. Waar in het begin met name de corporates daarmee aan de slag gingen met de cloud adoptie, zag je ook steeds meer de groei in de financiële sector. En de financiële sector betekent heel veel wet en regelgeving. Heel veel vragen omtrent, nou ja, onder andere assurance, risk management. En bij die vragen ben ik steeds meer betrokken geraakt. Gezien hoe de markt zich ontwikkelde. In ieder geval bij VDB kwam de uitdaging van, kun je ons iets komen vertellen over assurance, over de techniek, over assurance, over cloud in dit geval. Maar ik begrijp dat je wat technische... Cloud Computing Security Knowledge, dat is een certificaat op het gebied van Cloud Computing Security, van de Cloud Security Alliance. Precies. Ja, klopt. Leuk. Ik denk dat we maar snel aan de slag moeten gaan. Ik denk dat jullie wat technische presentaties hebben gehad. En nu benieuwd zijn, hoe weet ik nu zeker dat die techniek ook daadwerkelijk werkt zoals die voor ogen is. Waarom willen wij eigenlijk assurance hebben? Ik zie dat een deel van de heading op de Mac niet zo leuk uitkomt, dus ik spreek hem maar uit. Trust versus control. Waarom willen wij nu assurance hebben? Nou, dat is met name, als we kijken ook naar cloud, is een deel vertrouwen in mijn stukje techniek, mijn stukje cloud. Waarom vertrouw ik iets en waarom vertrouw ik iets niet? Nou, dat zijn eigenlijk drie manieren waar je vertrouwen kunt hebben. Enerzijds is reputatie. Waarom vinden wij Microsoft beter dan Google? Nou, dat kan een stukje reputatie zijn bijvoorbeeld. Dat kan andersom zijn. Waarom vinden wij Google beter dan Microsoft? Nou, reputatie hebben we zien bij een andere organisatie. We hebben het zelf ervaren. Reputatie staat belangrijk van. Kan ook een nieuws zijn, een incident. De cloudpartij is gehackt. Kan de reputatie ernstig schaden. Het tweede is garanties. Dat kunnen zijn de contracten, de service level agreements. Die eigenlijk bij de cloud provider dan aangeeft. Nou, wij... We zullen ten alle tijden zorgen dat het intellectueel eigendom van jullie blijft. We zullen ten alle tijden zorgen dat wij 99,9% beschikbaarheid halen met onze dienst. Dat zijn garanties. En de derde vorm is assurance. Assurance geeft een bepaalde mate van zekerheid over wat jij eist aan die cloudpartij en wat je ervan verwacht. En waarom is dat dan anders ten opzichte van de traditionele IT? Nou, omdat aan het traditionele IT, de data, de assets, de resources, een stukje hardware, maar ook een stukje IT-management, dat was van de organisatie zelf. Dat je zelf in controle, daar kon je zelf je eigen interne audit op loslaten. Je kon dus een externe, dure audit erop loslaten, die gingen daar ook nog eens even wat over zeggen. Maar je had het in eigen grip. Nou, als je bijvoorbeeld de stap naar outsourcing maakt, ben je een stukje IT-management en waarschijnlijk ook een deel van je assets kwijt, want dat stal je bij die IT-provider, daar doe je aan outsourcing. Daar kun je nog wel je auditor, je interne auditor, vaak zelfs naartoe sturen als je het afspreekt, om te kijken of zij het wel hebben ingericht zoals afgesproken. Maar nu gaan we naar cloud. Allereerst, daar geef je nog een iets groter deel uit handen. Veelal zie je dat over de hardware en de assets, zeker bij software as a service, je helemaal niets meer te zeggen hebt. Het wordt geregeld door de cloudpartijen. Daar zie je verder niets van terug, behalve de dienst die je hebt geleverd. Kun je alleen maar verwachten dat het werkt. De data die je erin stopt, bepaal je. Maar alles wat eronder ligt, ben je in principe de controle over kwijt. En dat maakt het enerzijds lastig. Maar daarnaast is het lastig, hoe kan ik nou controleren dat die assets daadwerkelijk gebeheerd worden, dat ze vernieuwd worden, dat niet iedereen daar zomaar naartoe kan of een asset eruit kan halen. Hoe weet je dat het IT daadwerkelijk netjes beheerd wordt? Een auditor kun je er niet meer heen sturen, omdat het niet meer wordt toegestaan. Je hebt geen recht meer om een audit uit te voeren bij cloudpartijen. Je kan niet bij een grote partij Google aanbellen en zeggen, ik ben de auditor van
van een van jullie klanten. En ik zou heel graag willen zien waar mijn data staat, op welk systeem het draait en hoe jullie daarmee omgaan. Sorry? Ik wilde net het al benieuwd, Microsoft heeft een kleine nuance, daar kom ik zo op. Maar in principe meld je wel bij Microsoft aan, ik ben de auditor, dan word je niet in het datacenter binnengehaald om daar jouw audit uit te voeren. Enerzijds zou het ook heel lastig voor hen zijn om daar voor elke consument iemand langs te hebben komen. Dus dan kom je heel snel naar een model dat je moet gaan steunen op zekerheid van of wat Microsoft zelf biedt of wat Microsoft inhuurt als een externe auditor. Een uitzondering daarin is inderdaad het right to examine. Dat is eigenlijk een afspraak die slechts enkele cloudpartijen hebben. Microsoft is een heel mooi voorbeeld van. Dat is voor de financiële sector in Nederland heel interessant. Want er is een afspraak gemaakt tussen de Nederlandse bank en Microsoft. En die hebben afgesproken dat de Nederlandse bank als enige partij wordt toegestaan om audits uit te voeren bij Microsoft wanneer ze dat nodig achten. Vervolgens wordt die rapportage ook met de financiële sector gedeeld. De klanten van Microsoft die in de financiële sector vallen. Waardoor dat toch een extra stukje zekerheid geeft aan de financiële sector, maar met name de financiële sector in staat stelt om te voldoen aan de regelgeving van de DNB. Dus dat staat de financiële sector toe om die beweging naar de cloud te kunnen maken. Dus die afspraak van Microsoft dan hele, is een specifieke uitzondering. Het is niet zo dat de banken en zorgverzekeraars en andere financiële sector zelf naar Microsoft kunnen om een audit uit te voeren. Dat zijn we in iets grotere mate van zekerheid. Dus dat is de uitzondering erin. Wat maakt het dan zo lastig als je kijkt naar cloud, waar je dus niet al als auditor meer kan aankloppen? Je blijft de overheid, de overkoepelende organisaties zoals de DNB, die hebben bepaalde richtlijnen en wetten nog steeds voor de organisaties. En daar moet je aan kunnen tonen dat je daar aan voldoet. Vervolgens heb je daardoor bepaalde eisen aan jouw providers. Als je provider al zijn de Microsoft en de Google. Daar wil je een stukje assurance over zien om te weten of daaraan wordt voldaan. Echter, in heel veel situaties is het zo dat deze cloud service provider hier zelf ook weer service provider heeft waar ze eisen en assurance over hebben. Nou, dan wordt het al wat complexer. Een goed voorbeeld is Dropbox. Ik denk dat bij velen wel bekend is, een opslagdienst in de cloud waar je je documenten kan delen met andere mensen. Ook veel organisaties maken er gebruik van. Dropbox zelf gebruikt Amazon Cloud om hun dienst te kunnen faciliteren. Dus daadwerkelijk, als je denkt Dropbox te gebruiken, gebruik je eigenlijk Amazon Cloud. Maakt dat uit? Ja, dat is een keuze. Maar de assurance die je hebt, komt dus niet alleen van Dropbox af. Want als je naar dit voorbeeld kijkt, een meer abstract voorbeeld, maar linksbovenin staat de eindgebruikende organisatie. Die een contract hebben met deze cloud service provider. Laat het Dropbox zijn. Dropbox neemt de diensten weer af van Amazon. En Amazon heeft besloten daar ook nog twee partijen voor aan te nemen om een stukje te kunnen archiveren en een stukje backup te hebben. Voor hun eigen zekerheid om die 99,99% te kunnen leveren van alle tijden. Wie levert assurance aan wie? Nou, ze leveren allemaal assurance aan degene waar ze contract mee hebben. Amazon krijgt van hun twee onderliggende partijen assurance statements. Amazon geeft dat weer aan Dropbox. Dropbox laat dat weer zien aan de afnemende partij. Alleen, laat het nou zo zijn dat er geen één afgesproken standaard is op cloud. Er is geen verklaring, hier moet je aan voldoen als cloudpartij. Ik werd wel net al genoemd, de CSA Cloud Security Alliance, die doet wel heel erg zijn best om de standaard te worden. Maar er moet bijgezegd worden, heel veel van de cloud service providers die voldoen nog niet aan dat raamwerk en zien daar ook nog niet direct de behoefte bij hun klanten aan. Er is niet één generieke standaard. Waardoor je eigenlijk allemaal verschillende verklaringen krijgt van alle verschillende partijen. Om uiteindelijk nog als organisatie te kunnen zeggen wij voldoen aan onze ISA-verklaring, dat is onmogelijk. Want je weet niet of al jouw controles voorkomen in al die andere raamwerken. Dus daar kun je niet meer puur op steunen. Dat is niet voldoende. Dan kun je niet aantonen dat je al je controles. En SOC 2 is inderdaad een van de voorbeelden die hier niet op staat, maar vervangen.
SOC 2 is ook een van de verklaringen die een mate van zekerheid geeft en die ook inderdaad veel binnen het IT-domein en cloud-domein wordt toegepast en afgegeven. Nou, waar willen we dan eigenlijk heen om dan toch een stukje assurance te kunnen geven? Eerst is het belangrijk voor organisaties om zelf in te schatten wat vinden wij nu en wat voor controles willen wij nu terugzien bij onze cloud providers. Bouw bij wijze van spreken je eigen cloud framework. Om dat helemaal te gaan doen is natuurlijk onzin, want er zijn heel veel standaarden, zoals inderdaad die van de Cloud Security Alliance, van ISACA en van NIST, die daar heel veel input in geven. Die zeggen van, nou, dit zijn controls die over het algemeen heel belangrijk zijn. Haal daar de relevante controls voor jouw organisatie, bijvoorbeeld in lijn met control framework wat je intern al hanteert. En dan heb je jouw basis controleraamwerk naar de cloud. Dan komen we bij het probleem, hoe krijg je dan evidence? We kunnen niet meer aankloppen bij die partijen zoals Microsoft met, nou, dit is ons control framework. Toon ons eens aan of mag ik even controleren of al die controls wel worden behaald. Nou, dat zal niet lukken. Dus je zult de evidence moeten halen uit de dingen die je wel kan krijgen. Nou, wij weten bijvoorbeeld al in het vorige voorbeeld, wij kunnen een aantal verklaringen proberen op te vragen. Deze krijgen we van Dropbox. We kunnen vragen of Dropbox die van Amazon voor ons wil delen. Dan hebben we al een basis waar we kunnen zien welke controls worden nu voldaan in die onderliggende partijen. Dat nemen we mee. Daarnaast, veel cloud providers worden steeds meer open op wat voor kwaliteitstesten ze zelf doen of penetratietesten ze laten doen intern, want het is ook gewoon een marketing ding. Dus jij kunt aantonen als cloud provider, ja, ik ben wel bewust bezig met security, kijk maar, ik heb het laten testen door KPMG. Hartstikke goed. Zou ik wel wat niet doen. Dan heb je onafhankelijke verklaringen die je bij je evidence kunt nemen. Architectuurdiagrammen, procesdocumentatie, zijn typisch voorbeelden die je bij je cloud provider kunt opvragen. Ik denk dat zeker de wat meer organisatiegerichte cloud providers dat ook wel willen delen, want het is ook een heel groot deel marketing. Dus jij kunt aangeven, mijn architectuur zit helemaal goed in elkaar, heb je veel meer kans om het te verkopen. Dit soort bronnen, ja? Als je teruggaat naar het vorige plaatje, dan denk ik van, ik zit helemaal als klant, linksboven. En ik kom waarschijnlijk niet eens verder dan Amazon, maar daaronder, die leiding niet. Dus ja, die wijst ergens. Wij spreken erover, die sluit tegen die zes steden. En ja, hoe die op de onderlaag eruit ziet, daar krijg je waarschijnlijk helemaal geen inzicht. Dus hoe kan je van bovenaf naar beneden vaststellen dat je... Ja, dat is eigenlijk de conclusie van het verhaal, maar die verklap ik nog niet. Want laten we inderdaad aanvullen. Volledige assurance krijgen, dat kan niet. Nou, enerzijds al inderdaad. Hoe weet je dat die alle onderliggende partij uiteindelijk voldoet aan mijn control framework? Ja, dat kun je niet volledig zien. Die volledige zekerheid is hierin niet te krijgen. Dan spelen er nog twee dingen, die maken het ook niet heel erg veel makkelijker. Het fenomeen hybride cloud, waar een organisatie kiest om een deel in een private cloud te plaatsen, waar nog een vorm van controle over is, en een deel in een publieke cloud. Maar je kunt al vrij snel zien, daar zitten andere controls in, een deel wat je zelf kunt beheersen. Kun je veel meer inrichten in de private cloud en in de public cloud, waar je volledig afhankelijk bent van de cloud service provider. Heel veel organisaties denken dat ze alleen Box, Salesforce, Google Drive en OneDrive en Force.com hebben draaien binnen een organisatie, want daar zijn de afspraken mee gemaakt. Echter het aanmaken van een extra Google accountje of een Evernote of een Dropbox is vrij eenvoudig. Je kunt je creditcard voor afgeven en je hebt een enorm account waar je met de hele business unit aan de slag kan. Kortom, je hebt in heel veel organisaties enkele honderden cloud services draaien, waarvan er eigenlijk maar een stuk of 10, 20 bekend zijn. Kloppen deze aantallen? Ja, die kloppen. Ik heb er nog geen eentje onder de 500 gezien in de testen die we hebben gedaan. Dus ja, dat zijn er enkele honderden, waarvan er meestal maar een stuk of 10 tot, nou ja, iemand had er 40 op papier staan, bekend waren. Dat betekent dat als je bij al die partijen wil kijken of jouw control framework daar voldoet, dat is niet haalbaar in de praktijk.
Dus assurance over cloud, dat is een beetje zonde denk ik. Dat is niet het enige waar we het mee gaan redden. Is het belangrijk om er goed over na te denken en daar een bewuste keuze in te maken? Ja, want deze controls zul je uiteindelijk wel nodig hebben als eisenaar je cloudpartij. Daar kom ik op. Maar volledige assurance krijgen over cloud, nou, dat zal niet lukken. Discussie over legal en compliance. Ik kan er niet te diep op ingaan, want dat is inderdaad een heel complex speelveld, omdat je naast de eigen wet en regelgeving er ook vaak niet aan ontkomt dat je aan de wet en regelgeving moet gaan voldoen van landen waar je jouw data hebt opgeslagen. Dat maakt het vrij lastig om aan al die eisen te voldoen, zeker als je daar inderdaad ook wordt geacht om een ISA-verklaring voor te hebben. Dus ja. Om daar een antwoord op te geven, nee, daar kun je aan voldoen door A te weten welke wet je aan moet voldoen. We kunnen bijvoorbeeld zeggen de privacywetgeving, daar zijn behoorlijke ontwikkelingen in. Ze willen ook de Europese wetgeving uitbrengen waarin hopelijk nu gedetailleerd komt te staan wat er nu geëist wordt van de uiteindelijke afnemer van cloud. Want die is degene die eraan moet voldoen. Ik hoop echt dat het ook zo specifiek wordt. Want dat is de enige manier om als uiteindelijke partij te doen. De huidige wetgeving op privacy is dat vrij ondoorzichtig. Nou, er zijn bepaalde eisen die je daarin weet. Je moet aangeven wanneer er een datalek is geweest. Maar hoe weet je of deze backup hier gelekt is? Gaat die het aan jou vertellen en kun je het daarna rapporteren? Nee, dat is bijna niet meer vast te stellen. Nou, nu klinkt het allemaal ook heel erg slecht, want we hebben geen enkele zekerheid meer. We kunnen er maar beter mee stoppen. Dan zou zonde zijn op de vorige twee presentaties. Dus dat gaan we ook niet doen. Laten we één stap terug nemen. Vertrouwen willen we ook voor een heel groot deel hebben, omdat we bang zijn een bepaald risico te lopen als organisatie, een bedrijfsrisico. De kans dat we heel veel geld verliezen en niet meer door kunnen met onze organisatie. Nou, wat zijn dan risico's als je kijkt naar cloud, een stukje financiële risico's, beveiligingsrisico's, operationele risico's, je wilt natuurlijk wel dat het blijft draaien, technologische risico's, werkt mijn huidige implementatie wel met deze nieuwe cloudpartij, of kan ik over 2 jaar alles weer inpakken. Nou ja, regulatory compliance inderdaad, voldoen aan wet en regelgeving. En vendor, bijvoorbeeld de vendor lock-in, die wil wel voorkomen dat je na een aantal jaren toch nog je data uit die cloudpartij kan halen en kan wisselen. Want dan zit je leven langer aan vast en kunnen ze alleen maar de prijs verhogen. Dus dit zijn risico's. Ik denk dat als we naar cloud kijken, we niet alleen maar moeten uitgaan van een stukje assurance. Assurance is belangrijk, een onderdeel dat je moet meenemen. Maar je kunt niet meer volledig vaststellen of je ten alle tijde voldoet aan alle verklaringen. Dus zul je een iets meer risicogebaseerde aanpak moeten hanteren. Maar, nou ja, wat maakt het risico nu zo groot? De data die je er daadwerkelijk in stopt, want daar gaat uiteindelijk je wet en regelgeving over en bepaalt wat voor risico je organisatie loopt. Wel belangrijk vast te stellen wat voor risico willen wij nemen als organisatie. Ik denk dat het voor een voor iemand in de zorgsector of voor een financiële organisatie bijvoorbeeld weer heel anders is voor een corporate. Daar zitten wel verschillen in, dus dat moet je wel nemen. Maar uiteindelijk draait het erom, wat voor data stoppen we in? Zijn er bijvoorbeeld bijzondere persoonsgegevens, zoals de medische gegevens die de zorgverzekeraars hanteren en de regelgeving die daarbij komt kijken? Of zijn ze publieke marketinggegevens, waar we eigenlijk van zeggen, ja, als dit publiek komt te staan, dan is dat prima, dan is eigenlijk de hele bedoeling van een marketingcampagne. Dat bepaalt, of dat zou moeten bepalen, hoe je kijkt tegen jouw interne organisatie ten aanzien van cloud. Dus wat ga ik intern inregelen om te gaan met cloud?
Ga ik zelf een stukje monitoring doen, dat ik voorkom dat iemand dat de 500 clouddiensten wil gaan groeien binnen mijn organisatie. Wat eis ik van mijn cloudpartij als ik naar de markt ga? Eis ik dat zij een contract stellen dat ik intellectueel eigendom ten alle tijde behoud? Eis ik dat, dat er een stukje multi-factor authentication is binnen die cloud oplossing? Dus waarin je in ieder geval een sterke vorm van authenticatie hebt om bij die om jezelf te authenticeren en later toegang te krijgen tot de data. Dit soort eisen is belangrijk om van tevoren op te stellen en afhankelijk te maken van het type data wat je erin stopt. Want ja, voor marketingdata is dat een heel ander als voor bijzondere persoonsgegevens. Nou, daarna een stukje wat wil je in je contracten terugzien en wat wil je uiteindelijk wel zien als assurance eigenlijk. Misschien wil je ook clouds typeren. Ik zat te bedenken, een cloud die van KPN is, dat je die misschien meer vertrouwt dan Microsoft. Ik zeg misschien. Een cloud die bestaat uit een kortere leverketen, dat je die meer vertrouwt omdat er meer controle kan zijn. Kun je daar ook op differentiëren, vind je? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de eerste reputatie die ik hoorde is altijd vrij lastig. Hoe ga je reputatie nu heel hard maken? Je kunt het ook inderdaad incidenten. Het tweede, dus door te kijken van welke partij heb ik een beter gevoel, hoe vergelijk ik ze tegen elkaar? Nou, belangrijk daarin is om ook te weten, ja, wat wil ik terugzien bij mijn cloud provider als technische aspecten. Dat kan inderdaad heel ver gaan. Ik, heeft iemand een voorbeeld wat hij graag bij een cloud provider ziet? Terwijl het geen betekenis heeft, volgens mij. Bij Google kan je het ook zo krijgen dat ze alleen maar in een hand opstaan. Dat niet allemaal recht zijn, dan is het onderscheid. Nou, dit is wel een heel mooi voorbeeld van vertrouwen. Want het maakt uiteindelijk uit waar je data staat als het volledig versleuteld is. Als de wet en regelgeving dat niet uit is, want er is een safe harbor agreement met Amerika waar Microsoft dat op doet. Maar waarom willen mensen toch in Europa hebben? Nou, voor een groot deel toch het vertrouwen, toch het idee hebben dat het in de buurt heeft. En de angst voor de nieuwe privacywetgeving, Europese privacywetgeving die eraan komt, want dan zul je wellicht wel moeten aantonen dat het de actuele zegt ook al dat het in de Europese economische ruimte moet zijn, tenzij je met assurance kunt aantonen dat het elders wel te vertrouwen is, de safe harbor. De safe harbor, inderdaad. Ja, dus dan, op dit moment is het nog niet noodzakelijk, maar de Europese wetgeving komt aan die het waarschijnlijk wel gaat eisen, daarom dus toch die garantie dat het in Europa staat. Ja, anders wat antwoord op de vraag? Hoe zou het dan zijn als je je cloud eigenlijk wil beheren binnen de organisatie? Dus we hebben een risicogebaseerde aanpak waarin we zeggen, nou ja, bij dit type data gaan wij dit eisen bij onze cloudpartij intern aan onze contracten en willen we terugzien als assurance. Optimaal zou je het eerst al willen terugzien in de business case die je maakt. Dus naast een stukje financieel, daarin meenemen naar wat eisen wij nu aan beveiliging bij de cloudpartij. En daarop gebaseerd zou je een selectie willen maken, waarin je, nou ja, laten we iets meenemen, multi-factor authentication wil terugzien. Dus daar selecteer je op. In het stukje onboarding, waar je dus eigenlijk de clouddienst binnen je organisatie gaat uitrollen, zul je ook je gebruikers bewust moeten maken dat ze dat ze cloud gebruiken zoals jij. Dat voorstaat. Dus je zult ze moeten trainen, je zult ze opleiden en je zult daar ook moeten proberen te sturen dat als jij naar het internet gaat, je de oplossing van Microsoft gebruikt. Laten we zeggen, je moet OneDrive gebruiken, dan die hebben keuze, dan moet je de mensen daar ook toe leiden. Je kunt namelijk niet ervoor kiezen om alle andere oplossingen te blokkeren. Wij zien veel klanten die proberen dan die zeggen, nou wij gaan OneDrive gebruiken. Dus we gaan Google Drive, we gaan Dropbox en Box, die gaan we dan maar blokkeren. Want dan kiezen mensen wel voor OneDrive. Het nadeel daar blijkt echter dat er nog zo'n 500 tot 1000 andere cloud oplossingen zijn die precies hetzelfde doen als OneDrive, die Dropbox, Box of Google Drive heten, die een stuk creatiever zijn met het opslaan van data. Bijvoorbeeld in China, Rusland, zonder enige vorm van controle stellen.
Dan kun je beter hebben dat ze het op t, in de Dropbox of Box variant opslaan, als ze dan die keuze maken. Optimaal, wat je zou willen, is dat als iemand naar de Dropbox toe gaat, OneDrive gebruikt, en een berichtje in beeld vond en die zegt, nou, ik wil naar Dropbox, wij gebruiken binnen de organisatie OneDrive. Daar moet u naartoe gaan. Wilt u het voor privé gebruik gebruiken? Nou, goed, gaat u gang. Zo kun je mensen opleiden en het niet in één keer blokkeren. Dit is denk ik de enige praktische manier om daarmee om te gaan. Blokkeren van clouddiensten, 500 tot 1000, die waar er per dag wel een uitkomt, is haast niet haalbaar in deze wereld. Als we dan verder gaan naar onboarding, zul je een stukje covenant willen terugzien. Nou, daar ga ik niet te diep op in, maar je zult die, bijvoorbeeld assurance verklaringen die je krijgt ook willen checken. Of ze inderdaad wel de scope hebben waar jouw diensten onder vallen. En niet zomaar SOC 2 verklaringen zijn waar die eigenlijk niets over, de, over jouw dienst zeggen. En dat zie je wel vaak terug. Een stukje monitoring waar je inderdaad wil gaan kijken. Ja, gebruik ik niet inderdaad nog steeds 500 clouddiensten nu eindelijk een bewuste keuze hebben gemaakt. Maar zie ik inderdaad mensen naar de geselecteerde dienst bewegen. Wordt dit steeds minder. End of service is denk ik vooral voor de financiële sector expliciet noodzakelijk, want er moet een exit strategy zijn om cloud te kunnen verlaten. Dus je moet kunnen aantonen aan de DNB dat je er altijd in staat bent je cloudpartij te verlaten, je data eruit kunt halen en kunt doorgaan met je business. Is dat overal noodzakelijk? Ja, dat ligt ook een beetje aan de dienst die je gebruikt, maar voor de financiële sector is dat wel. Zeker. Nou, dat ligt aan wat je eisen zijn en wat je wel en niet kunt checken in dit soort interne controles, die kun je nog steeds bekijken. Dat zit binnen jouw organisatie. De oplossingen in de eisen aan de cloud oplossing kun je voor een groot deel zien. Omdat vaak de technische zaken zijn die in de cloud oplossing geregeld zijn. Contracten en SLA. Dat wordt al wat lastiger. Je kunt wel zien letterlijk wat er in het contract staat en of dat niet wijzigt. Want je zult in heel veel gevallen moeten voldoen aan of moeten accepteren dat er algemene voorwaarden zijn waar je niet aan kunt wijzigen. Maar de cloudpartij kan wel de algemene voorwaarden wijzigen. Nou, dat is dus typisch iets wat je wil controleren of dat gebeurt of niet. Want dat geeft je meestal wel de gelegenheid om het contract op te zeggen. Maar ja, als je niet op de hoogte bent dat het is gewijzigd, dan voldoe je ineens aan een ander contract. Voor SLA's is het denk ik belangrijk dat je voor een deel ook zelf die monitoring doet. Dus dat je zelf kijkt, is inderdaad de beschikbaarheid die wordt geboden, zien wij dat ook terug? Of krijgen wij dagelijks klachten dat het niet meer beschikbaar is? Dus daar zul je ook voor een deel zelf je controle moeten doen binnen de organisatie. En assurance zul je daadwerkelijk de verklaringen die je hebt afgesproken te krijgen ook moeten opvragen en controleren of ze nog dezelfde manier worden gedaan. Dus is ook nog hetzelfde of omvalt nog wel mijn dienst of de datacenters die ik heb geselecteerd in Europa of niet. En je steunt in vrijwel alle gevallen op een auditor die je beide vertrouwt. Zowel de leverancier als jijzelf. KPMG bijvoorbeeld. Je zult inderdaad zeker het laatste geval een assurance moeten steunen op dat die externe auditor het heeft gedaan. En hopen dat inderdaad de ontwikkeling zoals we die bij Rijksop zijn met de Right to Audit zich verder ontwikkelt. Want dan heb je in ieder geval je overkoepelende orgaan die daar wat verder op kan inzoomen. Dat geeft inderdaad een grotere mate van zekerheid. Dus nou even tot als ik hier probeer een conclusie van te maken. Kunnen wij volledig op assurance steunen naar cloud? Nee. Is assurance belangrijk? Ja, nog steeds. Maar je zult het voornamelijk moeten doen door ook zelf een afweging te maken. Welke controls vinden wij nu belangrijk binnen organisatie? Willen wij daadwerkelijk terugzien bij die cloudpartij? En hoe kunnen wij daar voldoende bewijs voor krijgen? Kan dat? Daarnaast een veel meer risicogebaseerde beweging naar cloud. Waardoor je enerzijds je eigen cloud risk appetite, dus hoeveel risico willen wij nemen ten aanzien van cloud. Daarnaast naar wat voor type data gaan wij naar de cloud sturen. Het gaat om bijvoorbeeld bijzondere persoonsgegevens. Inderdaad de regelgeving die daarbij komt kijken. En zo dus de relevante controls van mijn organisatie selecteren die dit risico laag houden. Of in ieder geval binnen de risk appetite houden.
tot slot, ja, zou je optimaal naar een orchestration model willen waar je dit hele spectrum dekt. Dus dat je vanaf je cloud business case de beveiliging al meeneemt en dat bij je selectie wil terugzien voor de cloudpartijen zien. Gebeurt dit in de praktijk op grote schaal? Nou, niet helemaal. Wat je wel steeds meer ziet, is risk assessments voordat er naar de cloud bewogen wordt. Helaas is het vaak zo dat het procurement al aan tafel zit en dat dan vervolgens de risk officer zegt van ik weet niet wat jullie precies van plan zijn, maar dat gaat niet de goede kant op. En de volgende risk assessment wordt uitgevoerd. Wel geeft vaak dit soort risk assessment de basis van uiteindelijk je aanpak en je selectiecriteria. Dus in de vervolgfase is het herbruikbaar. Tot zover nog vragen. Ik heb een vraagje over het tweede bullet, die risk-appetite. Risico-inschatting is voor iedereen verschillend. Hè? Ja. Dus risico-analyse is al heel verschillend. Hè? Dus iedere manager doet dat op zijn eigen manier en heeft zijn eigen niveau erin, eigen denken. Denk aan een schooldirecteur die een leerling een volgsysteempje in de cloud aanschaft, maar totaal geen benul heeft dat hij dan een keertje weg wil en dat hij dan zijn gegevens niet terugkrijgt, terwijl hij dat voor het ministerie dan nodig heeft en zeven jaar moet bewaren. Mm-hmm. Nou, die zit dus vast, die ziet dat risico niet, hoort er niet van en koopt gewoon. Mm-hmm. Hoe ga je dat met dat soort risico of onbewust zijn van risico's in de cloud, hoe ga je daarmee om? Ja, hebben cloud providers ook een zorgplicht? Dat is bijvoorbeeld. Is het verplicht van cloud leverancier om een exit strategie te leveren? Is het verplicht voor een cloud provider om een exit strategie te leveren? Nee, het is op dit moment niet verplicht voor de cloud provider om te doen. Er zijn eigenlijk betrekkelijk weinig regels voor de cloud provider zelf ten opzichte van wat de klanten als regelgeving hebben. Maar het wordt wel gedreven door de klantvraag. Dus als de klant eist dat er een exit strategy is, ja, dan zal de cloud provider dat of moeten leveren, of de klanten verliezen. Ja, dit is een onbewust onbepaalde klant. Dat is een. Ja, ik wil zeggen, mijn antwoord zou zijn: je hebt alert online of die alertcampagne in oktober. Dus, of zeg ik dat fout? Nee, dat is een bewust onbepaalde, want ik begrijp dat ik de vraag niet helemaal goed beantwoord. Kijk, dit gaat over een klant die onbewust onbekwaam is. Die onbekwaam is en niet van zichzelf weet dat het onbekwaam is. En op die manier, zeg maar, een dienststap of die achteraf niet gelukkig lijkt. En bij banken is precies hetzelfde gebeurd. Toen is er, het allemaal nog niet opgelost natuurlijk, maar banken hebben een zorgplicht. Maar je zou het eigenlijk van de klantbewaars ook wel moeten Kan je toch niet verzekeren? Want dat geldt voor zoveel producten. Ja, dat geldt voor alles. Een heleboel producten kan je geen zorgplicht gaan neerleggen. Nee, dit wordt volgens mij een politieke discussie op deze manier. jij stemt PvdA. Niet. Er zijn niet zo. Wacht, ik heb hier nog een vraag. Mooi. Ik heb een 2,5 jaar geleden een corrigé van KPMG horen zeggen dat hij eigenlijk geen assurance meer wilde geven in de cloud. Met de achtergrond is dat het meestal gaat om de, wat wij dat noemen, de general ID controls. En hij zegt dan geef je een beeld van dat het veilig is, maar vervolgens ontdekt iemand een zero Mac en je bent binnen en die beveiliging is helemaal weg. Wat is jouw mening daarover? Ja, ik denk dat ik met diegene eens ben. Ten eerste hebben we al gezien dat de assurance niet volledig dekkend is. Dus ja, in hoeveel waarde heeft het überhaupt? En dan zie je inderdaad in veel assurance-verklaringen dat of de koop sluit niet aan bij de dienst die we hebben, of de diepgang is dusdanig beperkt, dat het eigenlijk maar heel weinig zegt over de mate van beveiliging. En initieel is dat toch wel de reden dat je zo'n assurance-verklaring wil hebben. Dus ja, eens, ik denk niet dat de assurance-verklaringen ten alle tijde dekkend zijn. Sterker nog, vaak niet voldoende diepgang bieden. Dus dan toch maar een risk-based approach. Klassificeer je data, kies waar je mee de cloud in gaat en kies je cloud service providers.
Ja, ik denk dat dat inderdaad een deel is wat je zult moeten doen om voldoende mate van vertrouwen te krijgen. Ja. Oké, okay, hartstikke duidelijk. Kan ik nog iemand een vraag ontlokken? We zitten... Niet zozeer een vraag, maar wel een opmerking vanuit de markt. Ik niet voor eigen blogging, maar toch wel even graag de opmerking maken dat we in Nederland heel veel kleinere cloud providers hebben, waar je als klant gewoon binnen kunt, weliswaar een afspraak voor een audit. Een voorbeeld dat jij gebruikt, terecht op het, betreft die 2 of 3 grote Amerikaanse partijen. Gelukkig is er veel meer aanbod, ook in Nederland, dat ook een grote partij gebruikt, kan worden, mag worden en wordt. Ja, dat is sowieso goed om te horen. Ik denk dat de cloudmarkt binnen Nederland heel erg aan het groeien is. En ook die steeds grotere klantengroep willen benaderen. Het zou mooi zijn als deze richting ook terugslaat op inderdaad de grote Amerikaanse providers. Omdat het ook voor een deel waarde is aan de dienst die je afneemt. Als je zelf wel die audit mag uitvoeren. Ja, ik denk dat als je een Nederlandse partij hebt, dan heb je ook een kortere keten. Je zit onder dezelfde juridictie. Je kunt fysiek erheen gaan om een steen door het raam te gooien als je boos bent. Je hebt ook een gevoel van controle, toch? Van die dingen. Allemaal voordelen. Allemaal voordelen. Nog iemand? Ja, met een briefje erin. Gaan we hierbij afsluiten? Volgens mij zijn we klaar om bier te gaan genieten. Ik mag jou hartstikke bedanken voor jouw waardevolle bijdrage. En